ik je gauw naar dit verhaal. Wat een boef. Het is feest in het dorp. De stritten met versierd en er is een optocht met versierde wijn. En er zit een hele grote tent op het sportveld. Daar gaan we dadelijk in en ook, Cornelia. Gaan we te kamperen? Krijgen ze de vakantie? Ja. Nee, intussen tenten kunnen we net kamperen, Romke. Het is een feesttente. Die tent is volle grote rozeuzes. Daar kunnen we 100 mensen in. Hé, Cornelia? Ja. Ja, misschien komt er wel muziek. Dan kunnen we douchen. Nee, vanmiddag dat geen muziek. Er is poppenkast van de band. Poppenkast? Wat is dat nou weer? Ik weet het wel. Ja, ik weet het. Juf Klaske die speelt ook wel eens poppenkast. Dan zit ze in een grote kast met een ruutje erin. Voor dat ruutje komen dan poppen. Die vertellen een verhaal. Poppen kunnen net praten. Oh, ze praat ik net echt? Dat toch de man of een vrouw die achter de kast zit. Wat gek. Romke begreep er helemaal niet van. Poppen die net praten kennen, maar wel praten, iemand die in een kast zit. Het is heel leuk, ja, Romke. Nou, dat moet ik toch zien. Als het feest haast begint, kiet Cornelia met Tomke, Jannejoe en Romke naar de tenten. Ze keert een kaartje en dan maaien ze naar binnen. Wat met al die stollen hier? Daar kunnen we op zitten, Verzels. Ik wil voor ons zitten, dicht bij de poppenkast. Ik ook. De poppenkast ziet al klaar, juist voor Romke. Nou, de gedientjes zitten nog dicht. Waar ben die poppen? Lezen ze nog op bed? Die komen als het verhaal begint. Maar het wel stil zitten, Jer. Ons kunnen we het niet jaren. Ineen klinkt er muziek. Even later bewegen de gedientjes. Hallo, bandjes, zei een pop met een reerde moedse op. Dat is Jan Klaassen. Wat gezellig dat je hem hier binnen. Zei een orenpop met een kroontje op een holle. Dat is een prinsesse. Wat doet die poppen nou in de kast? Kies ze er net uit. Romke, Thomas maar harkje. Ze vertellen dadelijk zijn verhaaltje. Net meer praten nou. Romke vindt het nog altijd gek. Waarom komen die poppen net boeten? Dan kennen ze om het volle beter zien. Maar dan wordt er kjel. Er komt in een boef in de kast. Hij had een zwart lapje voor het eeg. Ik zal de kroon van de prinsessen stellen, zei de boef. Azen als ze lijkt te sliepen, sloep ik naar haar ta en neem ik hem mee. Ah, dat mooi dat stomme boef, blijf eraan. Stil nou, Romke. Doe mij eens niet zissen. Maar hij wil het koud een krootje stellen. Dat mooi niet. Oh, Romke. Tomke zaait neert. En Jannejoe en Cornelia ook net. Romke shut net raamke. De prinsessen lijkt te sliepen. In één komt de boef om het hoekje. Hij shut even om hem heen en dan sloept er naar de prinsessen ta. Romke wordt leuk. Die boef maakt de kroon net pakken. Denkt er. Romke springt van de stoel en dan... Ik zal de pakken, rare boef. Romke draaft naar de poppenkast. Romke, kom hier. Romke springt. Auw, auw. Daar had de boef te pakken. Romke, Bij de pop in de bek draaft er voort. Romke, kom hier. Maar Romke komt net. Hij stoot de tenten uit. Nou, Tomke en Jannejoe sjoggen naar de poppenkast. Het gedientje giet dicht. Nou, En even later komt er een vrouw achter de kast waai. Haar ene hand tot zeer. Daar had Romke in bieten doet de dief pakte. Waar is mijn boef? Ze in de poppenkast net verder, jongens. Romke had de boef mij naar boeten om. Wacht je maar, wij zie je hem wel op. Tomke en Jannejoe draven naar boeten. Voor de tenten stiet Romke. Hij zwaait fleurig met de stut. De boef mij net maar in de kast. Hij mij het kroon
verhaaltje net pakken. Stoute Romke. De master boevenromjaan. Die is van de poppenkastvrouw. Maar hij wil de kroon pakken. Dat maakt toch net? Het is net een echte boef, Romke. Het is maar een pop. Nou, jou met die boef, Romke, die mag weer om naar de poppenkast. Nee, ik doe het net. Romke krijgt de pop weer in de bek en draaft een handje verder. Dan komt de vrouw van de poppenkast de tinte uit. Romke, wat bist jou een stoere hoen. Hè? Dat was maar een boef te vangen. En ik alweer net echt. Romke bloedt steen. Hij hiet toch dat de vrouw leuk wezen zou. Maar dat is net zo. Zoest door mij helpen willen, Romke. Helpen? Hoe dan? Zo, ik ha een zere haan. Nou kan ik de boef net beet houden. Zo kan ik net poppenkast spelen vanzelfs. Oh, dat maakt wel. Alle bands zitten te wachten. Ik wil wel helpen. Nee, Romke draaft gauw naar de vrouw daar. ik mag helpen. Ze vregen mij eerst. Wat moet ik doen? De boef beet houden in de poppenkast. En dan praat ik. Oké, dat kan ik wel. Moet ik dan de kroon pakken? Ja, was dat wel? Ik doe er alles. Mooi. Zo kan het verhaal in de poppenkast toch nog trok in. Hallo, bensjes. Als het dien is, klappen de band voor de vrouw en voor Romke. Ik wil letter en poppenkastspeler worden. Dan word ik teamboef, oké? Dat bist al! Ja. Romke, Cornelia en Tomke zullen sliepen. Het verhaaltje is nou uit. Voordat ze op haar bedje kroepen, jouwen ze daar nog gauw een tuut.